In de meeste gevallen is al duidelijk uit de titel of uit de aankondiging op te maken of een artikel of een nieuwsbericht al iets gaat over allochtonen. En meestal gebeurt dat dan door de vermelding van de naam van een bepaalde persoon. Bijvoorbeeld Murat Kaplan, die strafrecht gevangen is, dan weet je al direct dat het over een allochtoon gaat. Het kan ook gebeuren door de vermelding van nationaliteit of origine. Bijvoorbeeld Turken vieren een feest of zo, dan weet je ook dat het gaat over mensen van een andere etnische origine. Als aanbod hebben we bepaald met specifieke allochtone thema's, zoals bijvoorbeeld kledingdracht, dus wanneer men het heeft over de hoofddoek, wanneer men het heeft over bijvoorbeeld religieuze gebruiken van allochtonen, ook over asielbeleid en racisme. Dus dikwijls komen ze aan bod in verband met specifieke thema's en die staan dikwijls ook vermeld al in de titel van het artikel. Wel mijn etnische afkomst, wanneer dat eigenlijk totaal niet relevant is voor het bericht. Dus als het niet nodig is, doet dat dan ook niet. Dus zorgvuldigheid en nauwkeurigheid zijn essentieel. Dus dat moet zien dat we niet fouten maken bij de berichtgeving over allochtonen. Een bericht is niet af als het geschreven is, daarmee wijst men op het belang van beelden die gebruikt worden. Dus de keuze van titels en foto's zijn heel belangrijk. Wanneer men een artikel in de krant zet over deze etnische minderheden, moeten steeds ingekaderd worden in een artikel. Dat zijn geen dwingende regels ten opzichte van journalisten. Maar kan je daar eigenlijk ook wel vragen bij stellen in hoeverre dan die concreet genoeg zijn? Want als je de aanbevelingen nu bekijkt en je geeft die aan journalisten, dan zijn die in feite nog altijd moeilijk te interpreteren. Want wat voor iemand relevant is om te vermelden, is voor een andere persoon het niet. Dus het is ook heel moeilijk om aanbevelingen op te stellen die echt bruikbaar zijn voor journalisten. En een tijd geleden is er daar ook, heb ik daar zelf ook onderzoek naar gedaan, van in redacties, nieuwsredacties, in hoeverre worden die aanbevelingen toen nog uit 1994 in feite ook gehanteerd op een redactie. En dat bleek op geen enkele redactie te gebeuren, op geen enkele. Als bekend waren en ergens in een kast beland waren, dan is het echt wel belangrijk die aanbevelingen heel concreet te maken. En zoals ze nu zijn, zijn ze volgens mij nog niet concreet genoeg. Nu, als slotbeschouwingen bij het totaal onderzoek in feite, zowel het kwantitatief gedeelte als het kwalitatieve gedeelte. Het is in feite een beetje te simplistisch om inderdaad altijd de vinger te wijzen naar de journalisten en te stellen dat ze enkel negatief berichten over minderheden. Dat is niet het geval. Het is bijvoorbeeld zo dat allochtone politici vrij veel aandacht krijgen. Die komen regelmatig aan bod. Er wordt ook vaak achtergrondinformatie gegeven, iets meer in kranten dan in televisienieuws. En er is geen expliciete wij-zij-tegenstelling autochtonen versus allochtonen in nieuws. Enige toegevoegde waarde heeft voor het bericht. Bovendien is een gros van het gedeelte van de berichtgeving over minderheden in feite misdaadberichtgeving. Dus daar zit er wel degelijk een probleem. Een ander probleem is het kleine aantal allochtone journalisten. Omdat voor zover er internationaal onderzoek gebeurd is en ook hier zijn er interviews gebeurd met journalisten van allochtone origine, dan merk je dat inderdaad deze journalisten vaak een andere visie hebben op multiculturele samenleving dan hun autochtone collega's en dus op een andere manier gaan berichten daarover. Het feit dat er in Vlaanderen in feite een heel klein aantal journalisten zijn van allochtone origine zorgt ervoor dat die ook in feite niet voldoende schrijven om daar eigenlijk een kentering in te brengen. Het is natuurlijk zo dat journalisten van allochtone origine ook niet vaak zo graag als allochtone journalist gezien worden en soms ook weigeren van rond die thema's te schrijven, wat dat heel begrijpelijk is, want ze willen niet geviseerd worden als de allochtone journalist. Nu, er is ook, ik had het daarnet in het begin vermeld dat er onderzoek gebeurd is naar de nieuwsperceptie zelf bij etnische minderheden. Hoe zien zij die berichtgeving nu? Als je nu die resultaten bekijkt en je gaat dan effectief naar een aantal groepen stappen en je vraagt van wat vinden jullie daar nu zelf van, dan hebben zij in feite een heel negatief beeld daarover. Alhoewel dat eigenlijk niet volledig klopt met de realiteit. Er zijn een aantal serieuze problemen met die berichtgeving, maar als je dan die resultaten in feite gaat vergelijken met de perceptie dat de mensen zelf hebben over dat nieuws, dan merk je dat dat beeld in feite nog veel negatiever is en dan heel wat mensen ook afhaken. En niet meer naar de reguliere media stappen, maar zelf inderdaad media gaan produceren of bijvoorbeeld op websites, op internet informatie gaan zoeken. Kif heeft nu vorig jaar, of 1,5 jaar geleden, ook een
radiostations gestart dat je via de website kan beluisteren. Dus dat zijn in feite voorbeelden van bepaalde media die gecreëerd worden, in feite deels uit ontevredenheid met wat dat ze te zien krijgen in de reguliere mainstream media.